Sprekend Waasland. De verhalen over Waasmonster leken wel een soort taboe. Vrijdag na de lessen vroeg Lize of ze... We genoten van het uitzicht en de natuur, van de wind en de stilte. We genoten ervan... Zei, als je kluddes en een kletterende ketting hoort, blijft weg van... Sprekend Waasland. Oude volksverhalen in een nieuw jasje. Beluister de podcast op Spotify of surf naar sprekendwaasland.be. Een project van de Erfgoedcel. Waasland.